Op roadtrip door het prachtige Friesland kom ik Joet uit in het zuiden, in Ries om krek te wijzen. En hier laten we heel graag zien hoe mooi de eigen omjouwing is. Welkom bij Summer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net. Waar had je net op squalreis geweest in de bosken van Gastelaan? We binnen dus in Ries en hier matten ze het zeker hebben van het toerisme. Plak je maar 200 inwoners, joenen meer terin door het bosk. Willem doekt in de vraat van de ver hier en ik mooi bentje in een loonhuis. Die kant op, ja? Ja. Zo. Oh, deze valt meteen op. Dat is Björn, Dat is Björn. onze beer. Dag Björn, ik ben Miranda. Dat dadelijk zal hier. Ik zal eerst het terras op. Mooi Minke. Goeiemorgen. Ik boei hem gewoon. Dit jet wel bij Ries, zo'n terras geven. Prachtig zitten. Ja, het is eigenlijk al heel lang een gewoonte om naar Ries te komen. Voor de recreatie vooral in het begin. En Ja. later wordt het te langer als we toen de camping hebben. Maar hier, het weer gewoonte om op Pinkstermandi. Dan ga je naar Ries. Het weer eigenlijk een merken voor jonge famkes en jonge mannen. En ze hopen dan hier een partner te vinden. En dan, dan kwamen ze hier bij Jans aan op de fiets. En dan gingen ze hier, ze hadden Enkhuizenlaan, toch? Als het helemaal rucht uit de rennekoor is, dan komt ze in Enkhuizen uit, vandaar. Nou, en dan, dan gingen ze het bos in. Nou, en de meesten die kwamen van mijn muggenboten weer terug. Nou ja, goed, en dan hopen ze dus een aardige jonge vrouw of man te treffen. Nou, wat romantisch. Ja, en goed, er ben er echt een heel soort dit hier letterlijk aan de man komen binnen of aan de vrouw. Wauw. Zoen je eens kennen dat het toerisme hier eer begonnen is? Nou, dat mooie was er stellen. In de middeleeuwen is hier een Mariakapel. Hier. Hier, ja, daar, aan die kant. En mensen kwamen van heinde ver om bijvoorbeeld genezing te krijgen, te bidden voor de zieken. Maar tegelijk betekende dat mensen hier attracties vonden. Er kwamen bijvoorbeeld mensen die hadden een aapje bij zich, daar kost voor betalen. Ach. En we mochten er maar in. Maar mensen die muziek maken, eten en drinken, alles weer. Maar zo oud is het toerisme hier dus al? Nou ja, Bedevaart kun je zeggen, is de oudste vorm van toerisme. En dat is de reden dat Willem nou op een scooter stappen kan. Nou, ik ben in de Solex even op kleermaatje voor de eerstvolgende rit. Eerst het smarts, de dikste vetter met jou, dat er rond te pakken is, krijg je hem nooit helemaal keer, maar het moet er een beetje kreeg uitzien. Hij is goed als er niet opvalt. Als er niet opvalt, dan denk je, hij moet voetrieden, starten. Bij mijn uitles lees ik even heel duidelijk uit wat het verhaal is achter dat ding. Hoe werkt het en hoe werkt het niet. En als dat verhaaltje, als dat kwartje goed valt, dan rieden de meesten gefut en hebben we eigenlijk geen optie meer naar die Solex staan en genieten van de omgeving. Goedemorgen mensen. We gaan vandaag met Solex en scooter onderweg. Om te starten heb je hier een hendel die je aantrekt. Zodra het motortje rondgaat, laat je die los. Chookje achter op het motortje, afstellen terwijl je rijdt. Remmen, hetzelfde als op de fiets. Leg ik niks uit. Veel plezier. Goeie reis. Rijs is een mooi dorpje, dus nee, dat bevalt prima.
kijk maar om je heen. Je kunt een hele eind om je heen kijken. Het is heel rustig. Ja, je hebt hier gewoon echt een vakantiegevoel. Daarom blijf ik hier terugkomen. Dit is ik wel beeldbepalend mooi gastelaan. Hij had een benne te huis west. Daar kennen de meesten het vooral van, denk ik. Het zit nou leeg, we kunnen er binnen. Maar wat zei dit over de omjouwing? Dat Ja, wel dat- wat status. Dit vertelt iets van de grandeur van de Van Swinderens. De Van Swinderens die hier behalve dan staat er is. Die hier dit pand, het is in Oerus, wat nou bed and breakfast Riesterbos is. Maar ze hebben voor hun maatschappij, mooi gastelaan, hebben zij dit gebouw zetten in 1912. En het had een heel soort, zeg maar, verschillende organisaties huisvesten. En de verswinderens hebben wel verzwaren dat dit gebied ik wil die grandeur hè, die je je proeven. Ja, dat kist zijn aan gebouwen. Ja. Kist het zijn aan wat er nog oer is van de bossen en het mooie gebied. Ja. En nou zegt net zei dat het rijstig is, Nee, het is druk. ja, mooi toeristen. Maar het is in ieder geval van de herfst tot het voorjaar is het heel rustig en heel mooi om te wennen. Maar dat wil net zeggen dat in de recreatietijd het net mooi is, want dat is het ik. Ja. Het heeft verschillende kanten. Ja. Nou, dank u wel dat je me dit vertellen woen. Ik kan nevens mij de diekoe stappen en dan kan ik binnen bij het laanhuis Riesterbos. Ik roek de pannenkoeken, maar we komen hier net van het bedrijfsgedeelte. We willen natuurlijk zien hoe het wennet in een laanhuis. Hier in Ries staat een bel. Of een hele moderne bel eigenlijk. Hallo! Hallo, kom binnen. Dankjewel, leuk. Ik ruik de pannenkoeken. Dat kan, ze zijn al aan het bakken. Die kant op, ja? Ja. Zo. Oh, deze valt meteen op. Dat is Björn, Dat is Björn. onze beer. Dag Björn, ik ben Miranda. Björn zegt niet veel meer. Nee. Je kan wel rustig wat tegen hem zeggen, maar hij doet niks meer. Wat is het verhaal van Björn? Björn komt uit Zweden. Wij hebben 8 jaar in Zweden gewoond. En Björn heeft een ongelukje gehad met een vrachtwagen. Oké. Beide voorpoten gebroken, heel vervelend. Ja, dan kan het niet verder. Nee. Het is een jonge bruine beer, schieten ze niet. Dus ja, deze moest helaas het leven laten. En nu ligt hij bij ons. Is het ik helemaal wat inrichten, nevens Zweedse... Nee, Normen? er zitten wel Zweedse trekjes in. Maar het is niet helemaal Zweeds. Het is een combinatie, denk ik, van het Zweedse, wat we natuurlijk, het rustige. En het wat landelijke, wat wij ook leuk vinden. Ja, want hoe is het om je te weeën? Prachtig. Wij hebben het heel erg naar ons zin hier. Wij hebben op de Veluwe gewoond in Apeldoorn. En dat is heel druk. Dan ga je naar Zweden. Dan zijn je naaste buren wonen 3-4 kilometer verderop. Dichterbij heb je het daar niet. En dan ga je terug naar Nederland om een bepaalde reden. En dan ga je niet meer terug naar Apeldoorn. Dan zoek je een rustig plekje. En een rustig plekje hebben we hier in Friesland wel gevonden. Zeker. Nou, heel druk met toeristen, maar dit is winterduis wat je hem verbloot. Ja, hier blijven Chic. Ja, maar hier hebben we de ruimte. We hebben achter wonen we dan nu in de zomer, omdat we heel veel gasten hebben. En in de winter zitten we lekker hier, hebben we alle ruimte. Hebben wij hoge plafonds, is heerlijk, want dan heb je lucht. En ja, dit is heerlijk. Dit is ons plekje voor de winter. Ja. Moest er veel aan gebeuren. Heel veel. 11 maanden zijn we bezig geweest. Alve mannen? Ja. Goeiedag zeg. Dus, Want wat trof je hem oen? een pand wat muffig rook, wat niet echt vochtig was, maar ja, 7,5 jaar leeg heeft gestaan. Ja. In kleuren waarvan je denkt van, dat is al heel lang geleden. Oranje, bruin, oud-roos. Ja, en dan begin je met strippen. Eerst alles kaal trekken. En dan begin je opnieuw opbouwen. En daar hebben we even tijd voor nodig. Maar het weeën bevalt je dus prima. Heel En je erg hebt dus fijn. helemaal die goede combinatie, maatje kind, mooi werk en hier dan in de winter. Ik heb de Rijsterbos als mijn achtertuin. Ja. Ik heb 2 honden, ik stap de deur uit en we wandelen zo het bos in. Je wandelt door het bos en je staat aan het IJsselmeer. Ondergaande zon 's avonds. Ja, Je prachtig. zit een gelukkig man, Fabi. Ja, maar absoluut. Zo'n plekje vind je niet overal. Nee. Misschien is het leuk om dan nog even aan te sluiten in het Zweeds. En dat doe ik net, dat liet ik dan noemen om Michel. Dit wie simmer in Friesland, maar ben je mooi voor het net. Dat was sommeren in Friesland. Ja, een bra dag. Dat was väldigt bra.
Ik loop die voort. Tak zo mukken. Dank u wel. Hedo. Nou, hoef ik alleen nog maar de sticker te plakken en te zeggen dat we de moer weer binnen en dan vanuit Suwart. Hoe dan?